Goeie en welkom bij Noorderwind, het muzikale dwarsplein van Friesland. Azus mij Rikst, het dichterscollectief dat 4-4 besteedt. Het festival nog niet dood. Sjong, het festival. We gaan een aantal finalisten weer in de studio en rond optikken voor het prachtige album van Sjoerdesa. Met een heel soort Friese artiesten. Noorderwind live. Noorderwind live. Noorderwind live. Mijn Willem de Vries. Ga je het vallen en wij opstaan. Ga je vallen en weer opstaan. En daarna weer op een berg in. Houd de meisje en we terug in. Saneren wij ons weg en ik dit versteen. Ik zet neer, de lange topje in je liggen. Want wie het best, dan was neer verjeten. Ga je vallen en weer opstaan. Dus ga je vallen en weer opstaan. Het kan niet krijgen een rijtje. We zitten het goal en beneden dan het lijntje. Maar doe het, ik hoor de hassers ervoor. Want hoe kun je nou leren zonder fouten meidje? En ik ga schijf voor mensen die het beter weten. En heel stiekem van mijn problemen genieten. Ik weet wat ik ken, ik doe mijn eigen zin. Ik zal je van nimmer letten, hoe hard ik ben. Dus ga je het vallen en weer opstaan. En dan ga je het op een bek in. Fouten meidje en weer terug in. Saneren wij ons lessen in dit versteen. Ik zet neer, zolang het ook in je liggen. Want wie je het best, je mag neer verjitten. Ga je het vallen en weer opstaan. Dus ga je het vallen en weer opstaan. Ik win en ik verlies. En dat is mijn beste hart. Maar soms ben ik zo leuk. Zo moeilijk op een vraag. De sla komt mij in en ik stel wat in het roem. En vaak ik dan de fles al weer voel. Ik denk dat het net de oplossing is. Ik zoek die zijn uit de bedoeling net. Ga je vallen en weer opstaan. En dan ga je het op mijn bek in. Fouten meidje en weer terug in. Zo leren wij ons lessen in dit versteen. Ik zet neer, zolang het ook in je liggen. Al die je het best, dan was neer verjitten. Ga je het vallen en weer opstaan. Dus ga je het vallen en weer opstaan. Je hoort het niet meer als normaal beter. Ja, ik stel het uit. Het wordt maar je hoort het niet meer als normaal beter. Ga je vallen en weer opstaan. En daarna je op het bek in. Foute meidje en weer terug in. Zo leren wij ons lessen in dit versteen. Ik zet neer, zolang het ook in je liggen. Want wie het is, dan was neer verjitten. Ga je vallen en weer opstaan. Ga je vallen en weer opstaan. Ja, wauw, wat een begin. Noorderwind live met al deze mensen. Jou een applaus voor hemzelf. Wat een geweldig gezelschap, ja, Sjoerd. Ja, net dan. Mooi, toch? Was het voor ik om deze mensen al je met het album mee te krijgen? Ja, ik had niks voor elkaar kregen. We hadden met z'n allen wat voor elkaar kregen ook. En Prudde hield inderdaad achter de schermen. Maar nee, kom op. Machtig. Iedereen die vond het mooi. Iedereen reageerde positief en enthousiast. En ja, zoals met het album. Maar de release ging en dan zag je het eigenlijk. Ik ben gauw vol. Wat een project, hè? Dat is machtig. Serieus dat dit zaal iets begonnen is ooit een keer in een oefenruimte. En dat dit idee helemaal uitgebracht is gewoon geweldig dit. Ja, super. Nog helemaal pro-artiesten die wel wat wend binnen, maar Lotte, dit is wel weer een uniek project, denk ik. Ja, zeker weten. Juist omdat je met al je Friese artiesten in contact bent. Dus maakt het nog leuker. Ja. Ines, ik verdij, want daar is al heel lang mee in de muziekwereld, maar dit is toch wel fantastisch. Deze mensen op deze manier bij elkaar te brengen, hè? Heel bijzonder, ja. Hem koor ik helemaal net. Ik heb er nooit van. Dat is Emiel. Maar dan krijgt zij ze heel wat oors. Maar heel bijzonder. Ondertitel even. En de inhoud van de nummers, het scala is heel breed. Van diep emotioneel tot gewoon lekker erop losragen. En ja, een groot compliment aan Sjoerd Klaas. Dat al je Thomas Kreunen maken. En dat vind ik echt fantastisch. Ja. Ja, het zijn Sjoerd onder de telefoon, hing het Freek, dan denk ik mij man. Ja, nou, Jacob vreeg me, maar dat ik zei, nou ja, ik zei het Sjoerd dat hij zelf vregen, want dan moet ik nog wat langer nog naar tegen maken. Nee, ik denk, ja, met wijzen, wist dat had de tekst naar een beetje blikje en dat vond ik toch wel, dan denk ik, ja, dat moet ik gewoon wijzen.
Jeroen, eindelijk ik daar weer eens in de studio te zien. Mooi man. Ja, mooi hè? Hoe is het? Ja, goed. Ja, en ik hetzelfde, het gas is van mijn voeten meer, maar ik gun dit mensen nek en ik gun het mezelf ook om weer ergens te starten. Nou, hoe mooi is het om met zat verskaat, om goede artiesten en geweldige mensen in dit weer deel te zetten. Dus ik ben blij. Ja, ik kan me voorstellen. Emiel doe ik, maar de kost die jongens natuurlijk al. Hè? Ja, zeker. Die ken ik al een skofke. Ja, maar dit is mooi om te zien. En ik heb het idee van hem, boet direct, dat nou binnen Friese muziek, het leeft weer heel bot. En het is dat de stijlen ben al je heel oors, maar omdat we al je Fries jongen, ben we dan in een wereldje in principe. Dus het is, ja, er is echt iets heel leuks aan de hand momenteel. Dat is ook de charme van Friesland, denk ik. Hè? Momenteel wel, ja. Leef het zo horen. Simon, best dit nieuwe kid aan de blok een beetje, hè? Ja, dit is een beetje mijn Fries debuut. Best wel een rutste trouwens. Ja, maar als je... Ja, nou ja. Dat is met die beeldjes, hè? Ja, komt door die... Altijd horen we. Leuk om mee te doen dus? Ja, hartstikke leuk. En ik bedoel, Sjoerd, wij kennen elkaar al super lang. Ja. Dus dat is wel... Het is een lied wereldje. Ja, het is hartstikke leuk. Sjoerd, wat komt er verder met het album? Ja, het gaat de wereld in. Ga je hem nog spelen in Oeral? Ja, we gaan een pret op paard. In november hebben we wat staan. In december zullen we wat doen in Dokkum. Maar Adrie de Boer, die er Joet Spieter nog net bij wijze koer. Maar ja, we gaan gewoon lekker terug. En we zijn alweer dwaan maar wat naaigoed. Dus er komt in december echt weer een Lieds EP komen. Dus we gaan wel lekker terug. Mooi met een Christ cadeautje. Daarom, ja. Dit is het meisje vanwege dit album. En zo dus, Sjoerd en de hele club en al die artiesten die hier binnen. Fantastisch. Live in Orwien. Ik zal jong op paar even naar de doelen steeg. Zal maar mijn maat nog staan, maar we soepen het eerst een kratje leeg. Je weet wel hoe dat gaat, even lekker leuk op stap. En dan ineens krijg je vrede, uit het neer waar je klap. Dat ik ren naar voren en ik bosse liek op het bek. En mijn maten de beste meesten, zij komen echt. Oh, dan is het z'n vier, ja, het gaat goed mee. De bluespot in het roemen houden tot je nu de vrijstap mee. En toch gezellig mij. Het is met die voor de restje houwerij. Maar ik zil je nightclub prijs, je weet wel daar. Ik had er een bra, maar een groepje Hollander staat alle thuis daar. Wat moet dat nou? Wat doe jij hier? En hij kan op mijn taal bij een Brutse flessen bier. Dat ik jou wil jossen en ik zei hem jullie goede vlier. Dat naar mijn herder snij ik een pompenblad in zijn vel. Ik zei je had er nog in of Friesland, jongen, kom je net weer tel. Oh, dan is het weer, ja, die doet mee. De bluespot in het roem, we houden kost je nu de vrijstaving. En door gezellig mij. Het is net niet van ouderwetske houwerij. Ik een man van de weld. Hey, laat mij maar eerlijk zitten, beste meisje en ik. Ik ben net zo'n held.
als het eerst. Zegst mij nog. Du zeidest, ik neem die mij. En du namst mij bij de hand. Gie alle jessa. Maar ik kon het mij. Door een ster als een man. Verlost en vogelvrij. Nieuwsgierig ben ik, wat haast jong en wat haast dat. Dus tu staptest van het juster in het licht. En nog een laatste keer sloegst u mij om. En de kiest naar het niemand lang. Wat het eerst, zegt mij nog. Du zeidest, ik neem die mij. En du namst mij bij de hand. Gie alle jessa uit. Maar ik kon het mij. Door een ster als een band. Verlost en vogelvrij. Nieuwsgierig ben ik, wat haast jong en wat haast dood. Dus du staptest van het juster in het licht. En nog een laatste keer sloegst u mij om. En de geest naar het niemand lang. Nieuwsgierig ben ik, wat haast jong en wat haast dood. Dus du staptest van het juster in het licht. En nog een laatste keer sloegst u mij om. En de geest naar het niemand lang. Nee, het nimmerslang. Ik hief hier de kranten en daarop
steeds gekker, alles moet maar meer. Alles wordt steeds cooler, meest goed elke keer. Maar er is maar één ding dat ik wil, en dat is een beetje meer van jij. Ja, ik wil meer van jij. Ja, ik wil elke keer een beetje meer van jij. Oh, neem dan het nog, maar dat wat van jij is. En ik versteer wat in de leven man. Want ook ieder grip is daarnaast een kast van een hoes. En een hele dikke bak, waar je niet om van te horen. Maar ik doe krijg raak, want ik wil meer. Ik zit meer van jij. Ja, ik wil elke keer een beetje meer van jij. Ja, ik wil meer, ik zit meer van jij. Ja, ik wil elke keer een beetje meer van jij. Papa the damn. Jullie vanzelfs houden van hem, wie nog niet zo makkelijk west. Dobrutst mijn woorden, alsof het niet wie het laatste fundament. En eerst hoe ik draven, maar weet ik niet. Doe kiest mij. Want doe zegt de pijn, doe zegt de angst, die dwartelen ziet in mij. En als u zeggen moet je, dan slacht de vonk licht goed. En ik wil vuur met hij. Hele dagen vuur met hij. Ja, ik wil vuur met hij. Hele dagen vuur. Maar hij. Jullie vanzelfs houden van hem, wie nog niet zo makkelijk wist. Ik treurt die morgen, alsof het niet wie ik water naar fundament. En eerst doe je draven, maar wist al ik niet. Ik ging mij daar maar, want ik zeg de pijn, ik zeg de angst. Dit wattelen ziet in daar. Als u zeggen moet je, de slacht de vonk liep goed. En ik wil vuur, maar daar. Hele dagen vuur, maar daar. Ja, ik wil vuur met hij. Hele dagen vuur met hij. En deze vlam die zil niet af je. Ik steen in vuur en vlam van hij. Ja, ik wil vuur met hij. Hele dagen vuur met hij. Ja, ik wil vuur met hij.
Een light op haar gezicht, zij lacht zijn volle liefde. Zij zit in de hoeken van de bank in haar hol, liet ze dreven. De loeren gaan aan haar voorbij, zij is stil, maar Rosa dwaande. Zij leeft in haar eigen brood, waarin zij zijn volle skippen verbaande. Neem mij naar die brood, naar die dreef. Ik wil die heel wezen, van die denken en van die ziel. Van de brood leeft in die regen. Zocht mij onze geniest contact, het is haar waarde. Haar eigen loeken mij, ik bewust, je voel ik verdwalen. Staren rond kom ik dichterbij, om te zien wat haar ergens is er. Trainen roegel je voor haar wang, een vrouw trekt diepen, en men had trainen. Ekkel is dien brood, somt in keel en tjuster. Is er schijnt, tro de dij van juster. Ekkel is het zwier, en kerst het net herinneren. Zocht dan omheen, des kind verdijnen zeden. En onthoud, in die naaie brood, best toch niet alleen een nee. Onthoud, in die naaie brood, best toch niet alleen een. Neem mij naar die brood, naar die dream. Ik wil die lezen van die denken van die ziel. Van de vrouw die leeft die niet hebben. Neem mij naar die brood, naar die dream. Ik wil die lezen van die denken en van die ziel. Van de vrouw die leeft die niet hebben. Waarom valt op die foute jongens? Waarom ben ik net genoeg? Maar ik kies op die watje. Dat is toch van mijn huis. Maar ik skellen, maar ik vlokken. Of handel je in amfetamines? Handel ik als die ex-vriend, de noos vol cocaïne.
als die oren fan legt. Een paar weken later stond er weer bij die op de stoel. Oh, de kiezen door weer even nog vaker, dat is toch net zo toe. Want waarom valt op die oude jongen? En waarom ben ik net genoeg? Maar ik eerst op die in woordje, maar dat is toch van mij hoor. Maar ik skellen, maar ik vlokken, of handel je in amfetamines? Of ik als die extra, de nood voor cocaïne. Maar Famke, serieus, waarom accepteer dit? Du wist dat deze vent waarin een groot probleem is. Waarom kies je van verdriet? Waarom maken ze die zelf net los? Kies voor die zelf geen fouten, jongens, dan bist die eigen baas. Ik zeg, kies voor die zelf geen fouten, jongens, dan bist die eigen baas. Maar waarom valt op die fouten, jongens? Waarom ben ik net genoeg? Maar ik eerst op die woordje, wat dat is toch van mij hoort. Maar ik skellen, of maar ik vlokken, of handel je in amfetamines? Of liek als die extra die bezwanger je en dan verdwijnen. Waarom valt op oude jongens? Wat een feest om te beginnen. Nou ja, te beginnen. Ze gaan op een noemen ze die een Sjoerd-sa. En Sa is dus het album. Maar al die gastoptredens. En ik vond het fantastisch dat ze een heel groot pad van die gastoptredens en van die artiesten. Je Sjoerd mijn naam gaan naar de studio. Het feestje is compleet. Komende weekend leven trouwens meer nog van Sjoerd-sa Shim. Feest is het ook bij Riks. Dat is een dichterscollectief en dat bestaat 5 jaar. En omdat te vieren komt er van alles. Er wordt van alles georganiseerd. Maar ik denk wel het wichtigste is dat dit prachtige boek uitkwam is intussen. Het wordt al je nog gepresenteerd. Maar het ritme van Riks. Ja, er staat van alles in. Maar je kunt beter vragen de man die bij u op de bank zit hier. Siet Wiersma. Mooi is de best. Welkom. Ja, dank je. Hoeveel gedichten van die staan erin? 1. Ian. Likas van alle orendichters, 1 gedicht. En ja, eerst maar even naar Riks. Ik neem het een dichterscollectief. Dat zal op papier wel kloppen. Ja. Maar wat is het voor die? Wat is het voor club? Nou, het is met name denk ik een meerskip van dichters. Wij binnen 4 jaar begonnen met een stuk of 20 dichters, omdat wij vonden dat de poëzie in Friesland en de hele literatuur wat oors naar voren bracht worden moest. We vonden dat het te min aandacht weer bij culturele haatstijd. En toen dachten wij, ja, dan kan je wel de schuld aan haren. Maar kerst ik ze waarom verenigen wij zelfs net? Waarom maken wij net een voest? En zij is dat door begonnen. En staande gewoon is dat uitgroeit aan collectief. Kerst ik een netwerk nemen van 50 en we nou haast 60 dichters die daarbij zitten. 60? Meertalig. 60? Ja, heel zo dichters. Ja. Meest Friesk. Maar ik een aantal Beeldse dichters, de Skilger Eiland dichter, de Stellingwerven, stadsdichters en een aantal Nederlandstalige dichters. Wat zei dat over de poëziewereld in Friesland? Dat libbet dus? Ja, ik heb wel het gevoel dat dat libbet. Er zijn zelfs een heel soort groepen actief, met name in Ljouwert. Maar ik in Drachten bijgelijks. En bij u just, omdat wij zo'n grote groep binnen, dat er heel dit weer nieuwe groepjes binnen die bepaalde activiteiten doen. En dan komt bij elkaar en de betingsdingen, we hebben nou dit boek betocht, maar we hebben eigenlijk zeker per week een week lang op een arken zitten in wisselende formaties en die dingen betocht. We hebben een cursus poëzie schreeuwen in het variëdien. Dus hield dit maar verschillende mensen leuke, mooie dingen van op het merk van poëzie. Hoe werkt het dat? Want elke groep had zijn eigen dynamiek. Ja. Is het dat je er vervregen wordt, maar dan kun je je ommelden? Of pik je hem zo nou als een talent op? Ik denk, hey, dat is wel aardig om die erbij te beloeken. Dat leeste ik, vervregen ik wel meestal. Maar de kerst die gewoon ommelden. En het idee is dan dat ze dan een aantal keren op uw website een gedicht publiceren. Daar we een redactie voor die de kwaliteit bewaart. En als dan een aantal keren bij je publiceren hast op een website, dan kerst die ik aansluiten. En dan wist van alles beheerd houden. Kerst door allemaal van. We maken geen onderscheid. We houden het heel plat. En elke keer kan inspringen wanneer hij of zij denkt, dit is leuk, je wil allemaal doen.
Wolt wat met zo'n grote groep vrije geest, maar dichters bij vrije mensen, hè? Ja. Ja, als kijk ik net goed dichtjes is ik altijd, dus Nee. ik bedoel ik net verkeerd. Nee. Maar het kan ook een kroor wezen met heel soort kikkers die alle kanten op kunnen Ja. springen, hè? Nou ja, daarom, daar is volstrekt gelijk aan. We hebben best wel wat beleefd daar onder 4 jaar. Nou ja, het is meeskewerk. Ja, het is meestal. Maar ik denk dat het de kaai erin zit dat het dan zo vrij mogelijk organiseert. Dus dat mensen gaan vrij vielen in de dingen wat ze al meedoen. Dat ze geen hiërarchie aanbrengt. Gewoon binnen alle jaar maak wat aan met poëzie. En elk docht wat hij wil. En dan werkt het blijkbaar. Ja, het is vrijheid, blijheid, maar toch ik wil meisje al. Ja, een beetje van beide. Precies. Ja. Schroeft ze zelf nog een prodder? Ja, les dit heb ik vooral aan het schilderen geweest. Op alle andere plakken aan huizen en dingen. Ik denk hij is druk aan het organiseren. Maar... Ja, dat ik wel een beetje. Maar nee, maar ik heb in de maand een heel soort skreun. Ik ben in Ierland geweest een paar weken. Waar ik al jaren hoe schreeuw. En takkemeer komt er een bondel van uit. Dus daar heb ik wel heel wat zin aan om dat nou uit te maken. Altijd druk dus. Ja, een beetje. Dit boek, het is intussen te verkrijgen. Ja. Ik neem aan zowel analoog als papier als digitaal of net? Ja, op een website van Louise. Uitjouwerij Louise. Eddie van der Noord had het uitjong. Had het prachtige farm. Jong, een jaar litten terug Monique Vogelzang. Is ik mooi, ik weet niet als dat hier op slaan kerst, maar er zit heel mooi zwart-wit beelden in van Geert Tichelaar en Edwin de Groot, die trouwens altijd foto's leveren hebben voor his website bij gedichten. Dus het is een heel mooi geheel, vind ik. 1 oktober zet het in de agenda. Ja, dit weekend. Een dichtersmarathon in de Bres. Precies, want even afhankelijk wanneer je dit joggen, dit wordt op verschillende momenten natuurlijk uitstuurd. Maar zet het in de agenda of ging er gewoon heen als dit snijden morgen is en je zit met een bakje koffie. Vertel even wat er joert of morgen te doen is. Snijden 1 oktober. Ja, we hebben een beetje een dichtersmarathon. Uiteraard bieden we de bondel eerst aan. En dan hebben we een dichtersmarathon, blokjes dichters, Trodde Midje, Ine Jong, verschillende muzikanten erbij, Sarah Zuiderman, Amarins Woldering, we hebben jongens Bert de Vries en Alwin van der Toren. Dus we hebben een heel afwisselend programma. Er is ook nog een doensgroep Noir, die tussen dingen docht. En jongens, ik maak eten en drinken verzeld. Plezier meisje, want daar gaat het uiteindelijk ook om. En dat is ook het screwen natuurlijk. Dat doe je natuurlijk om er beter van te worden, om er wiezer van te worden, maar er ook om uiteindelijk gewoon lol mee te meisje. Wij laten meestal muzikanten net voortgaan voordat ze noemen. Ik liet je net voortgaan voor de stoel mooi gedicht vallen als naast daar ziet. Ja, graag. Zullen we hier voortdragen willen? Ja, ik zou heel graag. Kijk het boek voor mij. Dank u wel. Heel graag het gedicht van Anne Heegstra, Valleise Wolle. Omdat het heel mooi past bij deze tijd van het hier. Zij laat de verbinding tussen het langstma van een ben en die gozen die dan in deze tijd hield dit maar oervlenen. En dat doet ze op een hele mooie wijze, vind ik. Het gedicht heet Oerwinning. Uit bevezen oorde komt een gakje. Gozen in de vorm van Victoria. Haar een hoedje. Zijn een god vergeten als stiel sa de hemel. De honnen spraat. Het antwoord in oerjefte naar het oneindige keert. Zocht ik ze gaan. Als ben. Hier ik op haar reis vaak mooi vliegen willen. Nou is daar het witten van nette pijlen diepten die we hemel nemen. Dat oude vielen, soorten van bekroeping. Wiezer als ik. Ze hierne die ene efterlitten. En dochs diger het in mij op wit beriemen moon. Nog altijd dremend, dat ben naar boeten. Mager paadje jagen, stepwees eindeloos breed. De vliegen steken je flanken, de stenen je zere hoeven. Je mag nooit stilstaan en drinken en de zon is zo hard en zo heet. Smal
als scheepje vaar maar, eindeloos is de zee. Al trillen je moede masten, al heb je te zware lasten. Toch mag je in geen haven rusten, aan het eind van de reis moet je ankeren, ergens ver buiten de ree. Arm hartje, klaag maar, de liefde is eindeloos vreed. Je krijgt haar niet en laat ze, of je krijgt haar wel en daar gaat ze. Toch later weer weg en verlaat ze, het hartje dat haar beminde. Nooit komt er een eind aan het leed. Jacobus Seuniga, hier live in de studio met het nummer Volkswijze. Nou geven we even een verwarring scheppen, want wij gaan eigenlijk aandacht besteden aan dit festival. Dat is nog niet dood. En dat is de tweede editie al, dat is in Neushoorn. 6 oktober zet het in de agenda, dus op korte termijn eigenlijk. Te gekke band, straks Shoot the Moon, hier nog in de studio, maar had nog volle meer mensen kunnen noemen. Jacobus, dus dan denk ik, promo-operatie, er wordt muziek bij, maar het nummer wordt ook correct spelers. Dat slaat weer net op dit festival, hè? Nee, de dag ervoor sta ik in de Huizenmerkerk bij een Slauwerhofherdenking. 4 oktober? 5 oktober, ja, Slauwerhofherdenking. Daar speel ik ook samen met Dick Vesthek. En die staat ook weer op nog niet dood. Maar er komt iemand een vertellen over Komrij. Gert Komrij, daarom ook over Slauwerhof. En ik had het verzoek om een aantal gedichten van Slauwerhof op muziek te zetten. En wat uit de oude gading die ik al gedaan heb. En nog een gedicht van Komrij. En dat ga ik dan weer die donderdagavond uitvoeren. Nou goed, even uiterlijk. 4 oktober dus. Prachtig mooie literaire Jonne mij muziek. Of muziek mij literaire elementen. Maar de dijs daarna en daarom is ik dat we straks Shoot the Moon hier nog jaren. En ik Jan Kobus te jaren met Jan de Vries optreden jaren. Want dan geven we naar het Nog Niet Dood Festival. Een tweede editie. Moest er een tweede editie komen? Ja, want de eerste editie was heel goed bevallen. En toen zei de programmeur van Neushoorn, een tweede editie. Ja, zolang het maar leeft. Precies. Er ontvalt tot nog toe niemand. Van de vorige editie leven ze ook nog allemaal. Dus het heeft ook wel een positief effect blijkbaar. Wat is het achterliggende idee bij de titel van dit festival? Nou, het was ooit... ik heb ooit een liedje gehad van... iedereen ging dood. Al die bekende mensen in de wereld was... Cruyff ging dood, weet ik. Alleen Joran van der Sloot ging maar niet dood. En daar ging het liedje. En toen kwam op die titel van Nog Niet Dood. En dat vond ik ook wel heel leuk. Is het puur muziek of is het verhaal vertellen of gezelligheid? Neem het maar even. Wat voor soort festival is het? Het is variabel. Het is, we beginnen akoestisch en aan het eind altijd gewoon een band. En het is allemaal muziek. Shoot the Moon, toffe band, Noord-Holland. Ja, vond ik ook. Ja. En waarom had je van hun kiezen? Nou, ik was even zoekende en toen kreeg ik een tip van Jan de Boom van Wiep. Die heeft... Wiep zegt er maar, hè, dus jongen. Precies, ja. En toen, de Rouzes had ik vroeger inderdaad, die had ik al een plaat van. Ik had een singeltje, Magazine Girl. Ja, maar daar zit hij eerst in? Ja, daar zat hij eerst in. Ik heb hem in de jaren 80 ook in het bolwerk met de Toort wel gezien. Dus we hebben elkaar nooit ontmoet, maar we hebben elkaar wel gezien. Dus in die jaren. Dus, en toen dingen beluisterd. Ik denk, dat zal er prima bij passen. Hij doet nog steeds nieuwe dingen en blijft niet hangen in het verleden. Nog niet dood dus. Nee, precies. En al dat soort muzikanten zijn toch die nog steeds wel actief zijn. Ja. Nou, Jan de Vries, muzikaal maatje van die? Ik ken hem al jaren, maar we hebben nu voor het eerst samengespeeld. Maar dat leek me wel heel leuk, omdat hij met die dobro... En ik ben al, sinds de jaren 80 ben ik altijd bezig met die old-time music, die oude country, hillbilly. En dat klinkt er heel mooi bij dat soort nummers. Waar komen er nog meer? Nou ja, laten we vooral niet vergeten onze eigen Meende Talma komt ook nog. Met liedjes met
ook veel dode mensen erin. En ik doe ook een nummer met hem samen. Hij is een specialistenstaar dus hoor. Ja, ik doe het nummer Dorre Beenderen. Nou ja, dat zegt genoeg. En nog wat, hij gaat ook een aantal nummers over Leeuwarden, dacht ik, doen. Dus het was een hele mooie gevarieerde avond. Ja, prachtige line-up. Meer als nieuwsgierig. En we hebben natuurlijk de DJ, hè, de plaatjesdraaier, John van Luijn. Ja, Hij draait alleen maar plaatjes van dode artiesten. En een beroemde programmeur. Ja, maar hij is niet meer bij de Melkweg. Hij zit maar bij festivals, Paaspop en zo, zit hij nog bij. En zo. Hij had heel lang toch wel een muzikale toon in Nederland zet. Mij zien Melkweg, om het zo maar zo te drukken. Nog niet dood festival. We zitten Joet wijdwijdig bij stil. Want we doen net alleen optredens van Jan Kobus Seuninga. Straks de Shoot the Moon. Echt toffe bandje. Ik vind het hartstikke leuk dat ze er binnen. Maar eerst maar even, voor het eerst dus. Meisje bij Jan Kobus Seuninga en Jan de Vries. Nog niet dood. 1, 2, 3, 4. Drinking beer in cabaret and was I having fun? Until one night she caught me right and now I'm on the run. Yeah, lay that pistol down, babe, lay that pistol down. Pistol packing mama, lay that pistol down. I see you every night, babe, I woo you every day. I'll be a regular daddy if you put that gun away. Yeah, lay that pistol down, babe, lay that pistol down. Pistol packing mama, lay that pistol down. Drinking beer in cabaret and dancing with the blonde. Until one night she caught me right and now I'm on the run. Yeah, lay that pistol down, babe, lay that pistol down. Pistol picking mama, lay that pistol down. She kicked me out of my windshield, she hit me over the head. She cursed and cried and said I'd lied and wished that I was dead. Yeah, lay that pistol down, babe, lay that pistol down. Pistol picking mama, lay that pistol down. Drinking beer in cabaret and was I having fun? Until one night she caught me right and now I'm on the run. Yeah, lay that pistol down, babe, lay that pistol down. Pistol picking mama, lay that pistol down. Now there was old Dexter, he always had his fun. But with some rats she shot him dead, his hunking days are done. Yeah, lay that pistol down, babe, lay that pistol down. Pistol picking mama, lay that pistol down. Yeah, lay that pistol down, babe, lay that pistol down. Pistol picking mama, lay that pistol down. Laat me dansen heel de nacht. Ik loop met hij in het zin. Het maantje strooit een lint van licht en ik zweef de wereld in. Het tintelt mij door het hele lief en ik weet weer dat ik leef. Deze jongen kan niet meer kapot, ook al loop ik een beetje scheef. De vlinders draaien mij om het hoofd en mijn maag komt mij omhoog. Maar vannacht droom ik met een bij op een grote regenboog.
mijn roze wol. Het bloed broest mij de aders uit, ja, het liekt wel uit het kool. De vlinders draaien mij om het hoofd en mijn maag komt mij omhoog. Maar vannacht droom ik met hij in bed op een grote regenboog. De vlinders draaien mij om het hoofd en mijn maag komt mij omhoog. Maar vannacht droom ik met hij in bed op een grote regenboog. Een grote regenboog. Mooi duo, Jan Kobus Sunninga en Jan de Vries. En dat met je beiden hier in de studio. Dat had natuurlijk alles te krijgen. We hier al even hoe dit festival nog niet dood. Nou, dat mij duidelijk wezen, want ze meidje in alleen fantastische muziek. Ze ben ik nog springlevend. Dat doet ik de band, ja, de muzikanten eigenlijk, die kleerstenen, Shoot the Moon. Want ik die staan hier op het affiche. Ja, nou, wie is maar even. Want het is Wiep Zichtema en ik geloof dat ik gewoon Fries pruttelijk, hè? Ja, een beetje. Praten. Ik versta het wel, ik spreek het niet. Ben je een West-Fries of niet? Ik ben een West-Fries, ja. Maar mijn vader kwam uit Akker en mijn moeder kwam uit Borrenbergen. Dus ik heb wel Friese roots. Ja. Een jaren geleden actief geweest met de band Shoot the Moon. Was niet de eerste band, hè? Nee, ik ben al actief vanaf 78 of zo. Eerst The Rousers, later The Thought. Toen kwam Shoot the Moon. Ik heb tussendoor allerlei dingen gedaan. Ook soloplaten, weet ik veel. Ja, ik heb er hier één van om even te laten zien. Al die bands onderling, was dat heel erg verschillend? Of heb je toch wel heel vaak met dezelfde muzikanten opgetreden? Nou, Daniel en Paul zijn wel vaste waardes. Dus. Beetje de rode lijn. Ja, zeg maar. Ja, absoluut. Daar vallen we altijd op terug. Wat was de Rousers? Was het een schoolband? Nee, dat was geen schoolband. Nee. We waren allemaal al van school af. Oh, gevorderde leeftijd dus. Nee, dat niet. Ja, maar het begint heel vaak, hè? Middelbare school, zeker die tijd. Ik denk toen, want de Rousers was eerst, ze waren eerst met z'n vieren. En toen later kwamen mijn broer en ik erbij. Maar ja, toen ging het ook, op een gegeven moment ging het ook heel snel eigenlijk, zeg maar. Weet je wel? We hebben ontzettend veel gespeeld in die tijd. Ja, je was een populaire band. Ja, zeker weten. Ja. En toch gestopt. Ja, maar zo gaat dat. Op een gegeven moment is het klaar. Nee, we hadden andere ideeën of zo. En toen zijn we met de Thought begonnen. En dat was een ander geluid. Weet je? Dat had meer weefdingen in zich en zo. Je staat op dit festival als Shoot the Moon. Ja. Hoe beschrijf je die band voor je gevoel? Welke periode was dat? Ja, ik bedoel, wij maken gewoon popmuziek. Maar ik bedoel, die punk houding die zit er nog steeds wel in. We doen alles zelf gewoon. Dus ja. Nog steeds? Nog steeds, ja. Hoe kijk je terug op de periode van Shoot the Moon in die tijd? Goed. Ja, ik bedoel, wij gaan sowieso altijd gewoon door. Ik bedoel, zelfs in de coronatijd hebben we gewoon doorgerepeteerd en hebben we gigantisch repertoire bij elkaar geschreven. Dus ik bedoel, ja. We zijn nu, waarschijnlijk gaan we in november of december of zo, denk ik, dat we de studio ingaan om aan een nieuwe plaat te gaan beginnen. Dus. Hoe verhoudt zeg maar het Wiep Zichtema geluid zich tot die bands? Nou, weet je hebt een bepaalde hand van schrijven. Ik ben eigenlijk echt een liedjeschrijver. En ja, voor mij is het verschil niet heel erg groot. Maar de intensiteit is natuurlijk totaal anders. Met een band, zeker met mijn ritmesectie, komt het heel anders binnen, zeg maar. Speel je vaak? We spelen niet vaak. Zo nu dan? Zo nu dan. We willen eigenlijk alleen die dingen doen die we leuk vinden. We hebben geen boekingsbureau, we hebben geen platenmaatschappij. Doe het jezelf. Doe het jezelf, juist. Dat is prima eigenlijk. En nog niet dood? En nog niet dood, nog lang niet, nee. Nee, springlevend, hè? Nee, dat hoop ik, ja. Ooit is op een festival gespeeld met zo'n naam? Zo'n soort van naam? Nog niet dood? Nee, maar het is wel een beetje de goden verzoeken natuurlijk. We hebben nog een week te gaan, dus wie weet. Ja. Ken je Jan Kobus goed? Niet heel goed, maar we kennen elkaar natuurlijk uit het verleden. Ja, Kobus tijd, hè? Ja, Kobus tijd. Ja, de Kobus gaat naar Appelschaam ook bij. Kobus gaat tijd, ja, zeker. Ja. Dit best live in Noorderwien, maar dus echt live op het festival in Neushoorn. Nog niet dood. Dit is Shoot the Moon.
Radar love on the radio. Hey, that's a sign. Come on, let's go. We go driving, driving. I got no plan, but I got some beer. What do you say? Let's get out of here. We go driving, driving. Roll the window down. Watch the sun go down. We go driving. I remember years ago and the places we used to know. We go driving, driving. Once beneath the reckless moon, a deep dark has left me in the room. We go driving, driving. Roll the window down. Watch the sun go down. We go driving. Any old place on the planet will do as long as she's coming to. We go driving. We go driving into the summer. There's a killer on the road and he's getting close. Can feel it in my bones as he takes control. We go driving, driving. Roll the window down. Watch the sun go down. We go driving. Any old place by the ocean will do as long as you're coming to. We go driving. We go driving into the summer night. Into the summer night.
Het was drukke dagen dus van Jan Kobus Sunningen, 5 oktober. Ja, deze week dus. Dan zal hij met Vestdijk op een paard en spelen en praten en van genieten. En de dijs daarna. En daar hebben we het toch vooral over. Mijn Shoot the Moon, de gekke band. Live te zien op dit festival. Nog niet dood. Dus mij, ja, een geweldige line-up wat mij onbelangrijk. Leuk om er wat mij te krijgen hier in deze studio. Nog lang niet dood, want ze ben hartstikke jong en talentvol. En ook nog succesvol op het Sjong Festival is My Little Ghost. 2 dames en 1 heer. We beginnen met de dames. Hoe is het? Rian. Ik ben Mare. En waar bent u? Jurgen. En iedereen de baas van je trein? Mare is wel een beetje onze bandleider. Ja. En een beetje de manager of zo? Ja, net de baas. Toch maar eens in trein, maar ik regel je de boel vaak. Je mag hartstikke goed in op het Jongfestival. Daar je hem als het nummer van spelen. Net makkelijk nummer. Ben je met bestaande groep of heb je het speciaal voor Jong in deze vorm die? Nou, we zijn een beetje begonnen als de squalband op het Drachts Lyceum. En toen spelen we overal. Toen hebben we op een gegeven moment Simmerdijs hebben we ook wel wat in de lawaai en kunstbenden. En nu zeggen dit festival in het muzieklokaal hingen. Toen hebben we ons direct maar voor onmeld. Dus we bestaan nog wel met z'n trein. En natuurlijk, Jong is Friestalig. Wien je dat al went? Want je praat misschien Fries. Het jongen en broek is wat oors, hè? Ja, klopt. Ja, zo'n soort Fries heb ik nog net zang inderdaad. Ja, wel eens een najdij van de kast, dus even meisje jongen. Maar verder nog net in een optreden, dus dat weet het voor het eerst. Nou goed, een nummer van Brel. Ja, klopt, ja. Kon je een Brel of hij hem dat van thuis mij kregen? Of iedereen die zei, nou, luister die daar maar eens even naar? Nou, ik kende dat nummer al wel. En toen hebben we mij het Squallentoneel hier we ook een versie ervan spelen. Dus toen video al een beetje zeker bekend bij ons. En dat is zo'n mooi nummer. Ja, ik word die gewoon echt even niet Fries dwaan. Waar had die tekst dan oorzet eigenlijk? Ik heb hem helemaal oorzet. Wil mij een beetje op van mijn mooike meide spellingsfouten is, maar dat wel. Maar ik heb hem zelf schreeuwen. Ja. Nou ja, prodde applaus, succes op het Jongfestival. Ja, komt er nog een vervolg? Goeie vraag. Dat moeten we zien. Dat zullen de Titus vertellen. Ja, de beste baas ook. Nou, nee hè. Nee hè. Te kijken naar de band. Je begint noemen ik de man. Hals in de gaan. Jong talent, Friestalig, jong dus. Hartstikke succesvol. Brel, huiskamervraag. Hoe heet het origineel? Ik lekker net vertellen, want het is een vrij bekend nummer. Maar zij had dus zelf oerzet in het Fries. En daar heb ik wel diep respect voor. Goed, bij deze neem ik ook alvast oorskier van je. Dit weer Noorden weer live. Na week ben we er weer. Bedankt voor het zien. En dat had ik je in ieder geval. En dit is My Little Ghost in Noorden. Leef je nou net voort? We winnen nog net klein. Ik al is er zeer. Leef je nou net voort? We trainen we nou. Net zoals wie dat doet. Doe ik ze af, ik hoor mijn wangen. We net droeg. Te vaak een afstand mij, geen bregen die, voor u zie ik me niet, geen kans voor u meer, nee, leef geen nou net voort, leef geen nou net voort, leef geen nou net voort, leef geen nou net voort. Ik ben mijn rietenij, ik wil razen voor wat weer, razen voor ons bestaan. Waarom zou maar voortvlijn, dan neemt een besluit, twee eigen minder in het huis, twee meisken samen zonder een thuis. Hoe moeten we vooruit, mijn het zit nou op slot. Waar is liefde, ziet waar is liefde keer. Waarom nee dat? Leef je nou net voort, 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 leef je nou net voort. Door ze liepen stil en ik net dicht me ging.
is het nostalgie. Meer koe ik net, ja. Leef genau net voort. Genau net voort. Leef genau net voort. Leef genau net voort. Let het witte wief mij rest. Let haar struinen over de duinen. Ja, bezwaardige tijken lest. Jarenlang al dwaalt ja rond. Bij het stronen over de lanen. Neer had zij de vrede voel. Achtentreden weer is lien. Dat ja draafde naar de haven. Want haar mansie-schip kwam in. Wacht je stier op een kaai. En de Simon, dat haar stuurman in de zee begroeven lei. Toen is ja al heel verslaan, wie het van tranen blind zich rennend naar de roege dunentuin. Wekenlang bloed er haar steen en haar tezen weer de vezen in het gepolder van de zee. Lang omlet is ja verstoorn en de stormen die der dwarmen haar lik bedobben onder het zon. Zo'n tijd zweeft boeten treest, dreunt nog machten alle nachten, hoe de dunnen haar onwennige kiest. Let het witte wief mij rest. Let haar struinen over de duinen. Ja, bezwaardige tij, geen lest. Hoe vaak zou het het wordt Kottekweer nog neemt worden of broekt worden naar de baan of werk in Friesland? Ik vreeg me af, toen ik dit affiche zeg, ik zit me even chilletten. Wat is dit met grote letters? Kottekweer op. Dat slaat net op Kottekweer van de beide meesten. Alhoewel, je weet het maar nooit. Ine Stimmer, Peter van der Zwaag. Beide fantastische muzikanten, jongeres. Maar dat Kottekweer slaat eigenlijk op een belangrijk deel van de Friese muziekhistorie. Ierold. Ine Stimmer. En daar was toen prominent lid van. Ja. Hoe lang, Lien? De eerste LP van Ierold, de Goederoenzergen, kwam in 1975 uit. Dus het is haast 50 jaar alleen. Dat betekent dat ik al zo'n 50 jaar op een planken steen als jongeres. Ja. Wat hast u van Ierold mij kregen destijds, Peter? Ja, ik weer fan. En ik weer fan van Ines. En ik zag Ierold dan op het podium staan. En ik dacht, dat wil ik ook, dat wil ik ook. Een begrip, hè? Ja, echt. Maar ook qua tekst. Als ik nou die teksten en ik was denk, wat is dat mooi schreeuwen. Ja. Dat kan ik weer, want een leuk verhaal is dat. Ja. Wij willen het verhaal van Ierold nog eens in zijn geheel doen. Maar je hebt je net voor niks. Want ja, hoe mag ik het zeggen? Is het een eerbetoon aan Ierold dat je in zitten hast? Of is het mooie herinneringsophelie? Wat voor verhaal wil je hem vertellen? Maar er zit van alles wat in. Het is een ode aan Ierold. De subtitel is maar Ines naar Ierold. Waarom? Het is voor een part heel persoonlijk.
En voor een paar schetsen het een beeld van die tijd. Want in zondag jaren weer natuurlijk een hele hoge tijd is nou. En we hebben iets van 20 nummers hebben uitgezocht. En daartussen vertel ik wat of over de nummers of over uw geschiedenis of wat persoonlijke dingen. En zo hebben we er een prachtig theaterconcert van vlochten, zeg maar. Was daarom zo Spiro? Is het, nou neem ik een heel raar woord, want het is natuurlijk folkmuziek, maar wie het een typisch rock'n'roll verhaal van een band met spanning en gedoe en jaloezie en het standaard verhaal toch een beetje? Ja, dat kiest mij wel, hè? Nou, ik denk, ik zet het wordt algemeen. Ja, nee, maar ja, ik weet zeker in die tijd net makkelijk. Dat hou ik onmiddellijk ta. Maar het mooie is, we hadden snijden een try-out gewoon in Oudeborn. En er weer Nan en Ankie, ik Nanne Kalma, de man die alle muziekskreun had. En Ankie, de tweede zangeres, of de oorenzangeres van Ierold. En we hebben, Ankie en ik hadden gerne nog wat zongen. Hè. Dat weer gewoon echt ontzettend bijzonder en leuk. En zij helpen mij, of ze helpen u, ik met dit programma. En want ze vindt het dus oké. Ja, ze vindt het fantastisch. En maar ze net bij het wel woon. Dat hek net. We hebben een reunie gehad, hè, in 2015, 16. Er weer iets van Saison compleet. Ja, hier ben je nog weg, dus dat weet ik wel. Uitverkochte concerten, hartstikke mooi. Maar dit moest dus beslist lieds horen dus. Ja, lieds, intiem, dan is het makkelijker. Want als mijn hele band is, dat heb ik dus ik mijn baas Gele Taxi. We zijn met 12 man en dan is het gewoon heel lastig om iedereen bij elkaar te krijgen. Boppen dat ben ik wat gezondheidsproblemen bij sommige leden van Ierold. Dus dat wordt alweer wat lastiger. De leeftijd begint toch een beetje. Ja, natuurlijk. En, dit past heel goed bij u. Het is eens, maar ik even eerlijk erbij zeggen, het weer het idee van Peter. Peter kwam maar dit idee. Als fan? Ja, als fan. Maar ik gewoon omdat ik dacht van dat repertoire is zo mooi. Dat moet weer eens een keer luisteren worden. Door de jeugd en de nieuwe generatie. Ja. En het is ook niet zo moeilijk, dat scheelt echt. Zij, jou geen antwoord op. Ik ben een mak skier vergeleken met mij vroeger. Nou ja, ik weet hoe ik in die tijd, ik werd verschrikkelijk onzeker. En ik werd heel erg op zoek naar mezelf. En er had wel eens iemand uit het publiek, Jimmy zei van, dan maak je geen grappen met het publiek, dan maak je grappen over het publiek. En dan werkt het heel arrogant. Er was een keer iemand die zei van, we hier een associatiespel. Dan bist als glas, keihard en terugzichtig. Boah, nou, zulke dingen haak ik er wel in. Dat neemt ze wel in heel leven mee. En daar groeit ze wel terug. En ik hoop dat ik nog wat ik emotioneel en qua karakter wat in een rustiger vaarwetter kan ben. Ja, want als hier de hele crew weet dat Ines komt, dan kroepen we net onder de tafel. Dus dat scheelt wel. Oh, dat is toch weer jammer. Je geen het loon in? Absoluut, ja. We hebben dit achter op de flyer. Er staat een QR-code en daar staan alle data op. Die staan ik op mijn website www.theaterinitiatief. Er staan heel wat concerten te wachten, maar de grote happening is seizoen 24-24, want dan is het echt 50 jaar lang dat de Goedroenzeggen uitkwam. Waarom? Naar Ierold, mij, Ines en Peter. Zoek even op site. Dan kun je alle data meekrijgen wat ze spelen zullen. Ik ben blij dat ze in de studio binnen, want ze doen nou Ierold live in Noordwien. In Ries, ochtends neder, jongens let om zijn wief. Maar al wat er zegt, maar zijn erg denk het echt weer naar kleen op een groen, dat wie al dat ervan. Toen zeger een kot als de roken zo zwart. Hij dacht, wat is dit een helle uit mij het best. Maar joh, het wie zijn wief, dat er skopt het sint lief. Want zijn wief wie de kot en de kot wie een heks, dus het wie een heks. Jongens, vrede de katten, eer voor in mij ljouwet. Dan beginnen ze te douchen bij de brouwer op een zouder. Poot in poot, in het roon, elke nacht op mij. Tot dit zo ongemerkt, toch ontlemieren van de dag. Een jong kerel uit Born, voor een tiger ongewoon. Dat gekijn geklijf was in huis elke dag. Hij kreeg eens in nacht van de stok die er zocht. Toen zeger een kot voor de door op een mat. Hij dacht, wat is dit een helle uit
lust. Maar zorg door een man bleek zijn boervrouw verstaan. Want het wie de kot en de kat wie een heks, dus het wie een heks. Jongens vinden de katten, hier voor hier naar jouwet. Dan gaan ze op de doosje bij de brouwer op een schouder. Poot in poot in het roen, elke nacht op mij. Dat gaat zo ongemerkt terug de mieren van de dij. Bij de brouwer in Ljouwert kwamen de katten op een schouder. De brouwer wat boeren al heel en stuur, al die katten in zijn huis, hij koelde het oor. Toen smeert er een chattelmai, siedend wit wetter, voor de doosje de katten die uit de wei spotten. Maar joch, het wie een vrouwje, niet de lijn uit de alien. Elke kat weer wief, elke kat wie een heks, elk wie een heks.